heel kort houden. We hebben daarnet een heel mooie activiteit gehad. En het is de bedoeling dat wij hier ook toch wel iets belangrijks gaan doen. En ik ben zeer verheugd dat u dus hier aanwezig bent, u allemaal. Omdat ik weet nogmaals dat enige tijd terug toch wel heel moeilijk is geweest, vooral in de Keri. Waarbij mensen hebben geklaagd dat ze dus moeilijk aan elkaar kunnen komen. Dat ze moeilijk in aanmerking kunnen komen voor gezondheidszorg. President, vanaf mijn aantreden heeft u mij gezegd van luister, gezondheidszorg is een van de pijlers van uw regering, van deze regeerperiode en ga daarmee omzichtig op. Dat was mijn opdracht. Deze opdracht heeft u aan mij gegeven en ik neem aan dat bij het aantreden van minister Elias dezezelfde opdracht ook aan hem is ingefluisterd, zeker op nationaal niveau. Met de versterking van de kaarten onlangs in Nigeria. U is echt persoonlijk aangetrokken. En ik moet zeggen, en dat moeten de mensen natuurlijk ook weten, zodanig zelf dat u de minister en mijn persoon heeft uitgenodigd om persoonlijk hierover te praten. Nou, na dit onderhoud met u, heeft de minister met mij natuurlijk met mij nagegaan wat de mogelijkheden zijn, hoe wij namelijk de problemen konden overkomen. En de oplossing was om toch wel dichter naar de mensen toe te gaan. Omdat iedereen inderdaad kent de SZF-kantoren, de SZF-filialen. U kent natuurlijk ook de registratiepunten bij het ministerie van Sociale Zaken. Maar we moesten toch wel dichter gaan en gelijk actie ondernemen. U allemaal weet, de president is een man van actie. Dus de registratie op zich en daarna wachten en de mensen in onzekerheid laten, dat was not done voor de president. En we hebben geluisterd naar u, president. We hebben gelijk, staande P gezegd van dit moet er komen. We hebben een actieplan gemaakt. En uiteindelijk is dus nu vanmorgen zijn we dus daarmee bezig geweest in Nigeria, Nieuw Nigeria. Daar hebben we namelijk als eerste een extra verstrekpunt gemaakt in het MMC. Waarbij de mensen rechtstreeks naast het filiaal van ons in Nigeria ook daar in het MMC gelijk hun kaart konden krijgen. Dus de periode van lange rijen moet nu wel definitief voorbij zijn. En ik zal u zeggen, president, dit voorbeeld van Nigeria hebben wij namelijk toegepast en we zijn het gaan weerspiegelen aan die totale samenleving. Dus ik kan u verzekeren, en ik moet toch wel ook aangeven wat Nigeria betekent in deze, omdat vanwege Nigeria wij dit gaan gebruiken als model om nationwide alle verstrekpunten, ook in de rurale gebieden als Brokopondo en alle gebieden die u heeft genoemd eerder, gaan we dus ook extra verstrekpunten maken waarbij de mensen nogmaals dichter bij gezondheidszorg kunnen komen. Waarbij de mensen kunnen komen aan hun kaart. We hebben het met de versterking van de kaarten onlangs in Nigeria. U is echt persoonlijk aangetrokken. En ik moet zeggen, en dat moeten de mensen natuurlijk ook weten, zodanig zelf dat u de minister en mijn persoon heeft uitgenodigd om persoonlijk hierover te praten. Nou, na dit onderhoud met u heeft de minister met mij natuurlijk met mij nagegaan wat de mogelijkheden zijn, hoe wij namelijk de problemen konden overkomen. En de oplossing was om toch wel dichter naar de mensen toe te gaan. Omdat iedereen inderdaad kent de SZF-kantoren, de SZF-filialen. U kent natuurlijk ook de registratiepunten bij het ministerie van Sociale Zaken. Maar we moesten toch wel dichter gaan en gelijk actie ondernemen. U allemaal weet, de president is een man van actie. Dus de registratie op zich en daarna waren wij elke maand ongeveer 60.000 specialistische consulten. Dat zijn bedragen die we elke maand betalen. Ik wil hiermee aangeven welk groot deel van die samenleving wel toegang heeft tot die zorg, waarvoor de regering verantwoordelijk is. Die toegang tot de zorg is er en dat wordt betaald door de regering. Ik mag u verklappen, en dan wil ik echt ook wel aangeven dat de minister van Financiën hierin een zeer belangrijke rol speelt. Al deze zaken die ik heb genoemd daarnet, zouden onmogelijk zijn geweest als niet de regering via de minister van Financiën tijd nog moeite zou sparen om dit alles financieel voor ons mogelijk te maken. De dekking die wordt gegeven aan die samenleving, president, wordt mogelijk gemaakt door de investering, en ik noem het bewust een investering die de regering doet in gezondheidszorg, zodat we een gezonde bevolking kunnen hebben,
zodat er arbeid kan volgen daarna en zodat we aan die economie, datgene wat ik pleeg te zeggen altijd, zodat we kunnen werken aan de opbouw van ons land, aan de opbouw van onze economie. En dat doet u door middel onder andere van de investering die uw regering pleegt elke maand met de miljoenen, en ik zeg letterlijk miljoenen die de regering in de gezondheidssector elke maand investeert. Ik zeg bewust ook niet dat we dat geld dumpen in de gezondheidszorg. Ik zeg de regering investeert namelijk in gezondheidszorg, zodat u en ik zorgeloos gebruik kunnen maken van de diensten binnen de gezondheidssector en als gevolg waarvan u toch wel actief kan participeren aan de opbouw van ons land, aan de opbouw van onze economie. Want dat is wat ons doel is, dat is wat wij moeten doen. Ik moet u zeggen, president, ik ben erg blij vandaag dat nogmaals door middel van uw interventie vandaag de dag is aangebroken. En dan hoop ik dat het ook zo gebeurt, want ik zal erop toezien en ik zal het naleven dat we die lange rijen niet meer gaan hebben. Men kan rechtstreeks komen, hier bij wijze van spreken, hier in het PZ2 Wageningen. En dan denk ik vooral, ik heb zo net gehoord en ik luister goed, u heeft het dorp Taporiba genoemd, dat u nauw aan het hart ligt. Post Utrecht, de mensen komen via Wageningen binnen. Die mensen besparen we om helemaal de weg af te leggen naar Nieuw-Nigerie, president. Omdat uw visie, het visionaire in u, heeft aangegeven wat wij moeten doen, wat wij moeten realiseren om die zorg dichter bij de mensen te brengen. Dus die mensen kunnen gewoon hier aanmeren, lopen hier naar het kantoor, ons verstrekkantoor, waarbij zij dat kaartje, dat SNF-kaartje, in ontvangst kunnen nemen, meteen, president, zodat zij verzekerd kunnen zijn dat die zorg voor hun gegarandeerd is. President, ik wil u echt bedanken met een applaus voor deze interventie. Ik wil u zeggen, president, na vanmorgen hier te zijn geweest en dit te hebben gezien. En ik heb geluisterd naar de speeches daarnet, waarbij wordt aangegeven dat er nu meer economische bedrijvigheid komt in Wageningen. Zal het dan ook moeten betekenen dat wij, afgezien van de kaarten die wij, en ik wil u verzekeren dat dat ook zal plaatsvinden en ik doe een beroep op mijn collega Dalusi van het MMC. Als hij mij nog wat ruimte beschikbaar kan stellen, dan gaan wij hier ook een full-fledged filiaal openen voor de bewoners van Wageningen. Want Wageningen is booming nou. Dat bent u met me eens, toch? Wageningen is booming. En dan gaan wij dit nu ook beschikbaar stellen, president. De volledige diensten, anything dat gedaan kan worden op het hoofdkantoor in de stad, zal men hier, zal de bewoner van Wageningen ook kunnen doen hier voortaan op het 4 jaar. Mag ik u nogmaals bedanken, president, voor deze namens de gemeenschap, namens de samenleving, dat dit vandaag wordt gerealiseerd. Bedankt. Yes. Bedankt directeur, de heer Recruiter Moutihaja van de Stichting Staatsziekenfonds. Graag geef ik nu het woord aan de minister van Volksgezondheid. DC, collega, hoogwaardigheidsbestuurders en natuurlijk de bevolking van Wageningen. Directeur, u ziet, Wageningen is booming. Dus Iwan Wamorok Pisi. Dat betekent dat de grondwaarde hier, de huurwaarde, ook een beetje stijgt. Die ziek is vrij, maar travail op pijn. Meneer Dalusing, onthoudt u dat goed? In elk geval, toen het project begon, de besprekingen begonnen thuis bij de president met collega Sousa. Van hoe gaan we de regel weghalen? Ik kwam met mijn voorstel, want we op bureaucratie. Af en toe moeten ze me remmen in raad van ministers van met die papieren in orde hebben. Want dingen gaan hier richtig. Maar bij mij gaat het niet om, ik wil zaken overslaan. We moeten de zaken vlot doen voor de gemeenschap. Je kan niet gaan, je hebt al een kaart vervalt. Weer een screening, na een maand kom je horen, je zit in spanning. Intussen, misschien door je spanning van wanneer krijg ik een kaart, krijg je een beetje bloeddruk. Nu is het zo, u komt hier met uw vervallen kaart en dan hebt u ook een taak. U moet niet komen wanneer uw kaart 2 weken vervallen is en dan je gaat op Facebook, ja de man nou je hebt niet dat man, ik had dat no je hebt niet. U hebt ook een taak.
voor 30 dagen voor uw kaart vervalt, mag u al een nieuwe komen halen. En als je na speed trouwen, je kiest die kaart direct. Je napt naar je geeft over karta, we maken een verlengd voor 18 maanden, of 12 maanden, of 20 maanden. We spieten direct trouwen in afchap, in afkonanga brandstof bakaja, want je hebt tanky wat ik konja naar Wageningen bagga of je hebt gaan nu. Dit gaan we landelijk doen. Er komen in totaal 25 brandmachines van Tabiki, Tawa, Ata, Apura, Wegwa Marwina. Binnen 7 weken gaan we de machines plaatsen en dan zijn de wachttijden tot het verleden gaan behoren. Ik dank u allemaal, press. Special thanks dat u power me voor gopje zomaar of vartanga drink me. We bedanken want na mi beti sakoskosi dat man una atoso kata una diskata una dat kata sa minister voor volksgezondheid kon doen voor die keer. Ama kompina uno wel wat kaarten betreft une pina umoro. We speed control direct en ik zou zeggen nog geen dag verder en ik neem aan dat straks de president de eerste reuk gaat spugen. Je gaat het spugen. Dank u wel, minister, voor uw inspirerende woorden. U heeft ons echt gebouwd. En nu is het echt de beurt van de president. Ik was een beetje te enthousiast om u aan te kondigen, maar nu bent u echt aan de beurt. Ik wil u uitnodigen, president, om ook het woord te richten. Minister, bewaarheidsbekleders, leiding van het Statiefonds, leiding van het Statiefonds Wageningen, zeer gewaardeerde medewerkers, paragraafstaf voor Wageningen, ook van mij zijn heel kort. Zoals u weet hebben we bij Bouterse 1 hebben wij geïntroduceerd een sociaal akkoord. We hebben een sociaal akkoord geïntroduceerd en tegelijkertijd hebben we het volk gewaarschuwd dat op de eerste plaats, het is geen geweldigheid van ons, het is eigenlijk een afsluiting van een verworvenheid van mensen die al lang voor deze klasse strijden. Alle oude vakbondsleiders en noem maar op. Het is in de afgelopen 40, 50 jaar niet gelukt. Uiteindelijk is het ons wel gelukt om een sociaal akkoord te sluiten. Ik heb tegelijkertijd ook aangegeven dat het niet van een leidakje zal gaan. Dat er kinderziektes zullen zijn en dat we die samen moeten opvangen. Maar dat die kinderziektes zo groot zullen zijn, kon ik echt niet bevroeden. En u weet, ik ren nog door het hele land, dus of ik nou in Kommerwijnen kom, of ik ben op lange tabbetje, drie tabbetje gegaan naar Apora, of noem het maar op, of Pippo, of kom maar naar Semuto. One of the sons are everywhere in the press. We deden een bazookarta, ik moet van daar komen en dit betalen en boeltjes betalen. Kwam ik daar een lange rij, dan was dat ook wat kiezen. Ten na zon, dan kan ik parasoro en te bijna bij de beurt, dan kan ik bakouwen. Dat is echt pijn, want we proberen een goede organisatie op te zetten. We weten tegelijkertijd dat er veel misbruik gemaakt is van dit soort fenomenen, zoals SFF-karta. En uiteraard moet het worden onderzocht, omdat er mensen ook nodeloos betalen voor die gasten die er eigenlijk geen recht op hebben. Ja, het is eigenlijk een hemelschreiend dat je komt aanrijden met een Lexus of een Mercedes-Benz en toch je gewoon kaart hebt. Maar goed, zo is de mens de eenmaal. Dit probleem is dus landelijk en aangezien we elkaar regelmatig ontmoeten, we zeggen vouw los als op. We hebben de koppen bij elkaar gestoken. We hebben het idee eigenlijk gekopieerd van de NDP, want zo werken we. Ik vraag nu eens hoe werkt NDP zo snel? Dus niet kopiëren zijn niet. Maar goed, u bent erbij gekomen en we zeggen ja, Eureka. En toen is het balletje gaan rollen. En ik ben heel blij dat de regering overigens moet nog gaan verkopen voor de rest.
dat de regering dit besluit genomen heeft. Het gaat erom dat we de mensen moeten helpen. En we moeten ons uitschalen in de regeringsvergadering. Maar in elk geval afvallig zaken, zij heel afvallig. Mensen, Staatsziekenfonds, bedankt voor dit initiatief. U hebt de cijfers gehoord. U wil de andere cijfers van financiën niet horen wat het allemaal kost. Maar samen kunnen we nog steeds bolwerken. En in tijd gaan we zeer zeker dit geleidelijk aan. In samenspraak met de bevolking gaan we de enorme kosten die we heel graag betalen. Ik heb zelf gezegd, we willen nog meer betalen desnoods, maar laat de zorg bereikbaar zijn voor de mensen. En laat de zorg zijn werk doen. Mensen, vandaag is geen dag van te lang praten. We versterren allemaal. We versterren een keer, we versterren wagen in het bijzonder. En ik feliciteer minister en directeur, jullie apart. Want, oh ja, we hebben in Cuba heel lang erover gesproken. Tot in de kleine uurtjes. Ik dank u dat u dat initiatief hebt genomen, Cordes, maar dat ze begrijpen, is een goed doel, is een goed mechanisme. En samen. Ja, dank u wel, president. We zijn blij te horen, de achtergrond, die er allemaal hiermee gepaard is gegaan. En ja, u zei, u heeft er lang over gesproken en nu is het resultaat daar. Uitnodigen samen met de minister. Oh ja? Ja. Hoi. Meneer Keyasi Gerald. Nee. Ik wil nog deze. I'm here with a resident of Kelly Village. As you can see, total disaster. Water everywhere. How has this impacted you, sir? My whole house. I mean, see a soul yet. Me see a NP, me see nobody yet. Right. And we need to see somebody here before night. We need to see somebody here before night. No, what's going on here with all these citizens here? Yeah. What's going on with all these people here? People can't cook, nothing can take place. It's a serious business here. We need that, and we need somebody to come and give assistance here right now. Because we need place to sleep. We need place to sleep. We need place here. We need place. What's going on in the street here? That's serious thing. Have you tried calling any of the We call TV6, we call TV6, we call CNC3, we call all kind of people. Nobody in which yet. but any of the disaster numbers? Yes, we call all of that, all kind of disaster number. Nobody yet. Send 4 o'clock morning. Send 4 o'clock this morning. People place for out. You know. Send 4 o'clock this morning. People place for out, and we need people place here. Yes, and we need to see somebody here before night. Yeah, it's a serious thing because else these people going to transact. Because it's a serious thing here. No, this is a serious thing here. This is a serious thing here. Watch out going on all here. People place. People lost everything in their house. Everything people lost in their house. It's a serious thing. People looking for nothing in it. But people looking for what do you want from the departments, from the authorities right now? We want people to come and see what's going on in people's house. But what do you want them to actually do? Because people need relocating. Right. The school already full. The school is full. The school already full. Is that the only emergency centre? Yes, that's what I'm saying. The school already full. We need something here right now. We need mattresses. We need things to sleep on too. No, that's serious thing. That's serious thing. Right. And we need things. And we need to go further because some people that come here and see this what's going on. Somebody that come and see what's going on. Some people don't even have People lost their money. pair of clothes to wear. Nothing. No, this is a serious thing. Need somebody to come and say something. People need places to stay, things to eat. You understand? People need things to avoid, to live on until. You understand? No, you cannot get up a morning just so and your whole place not flood out just so. And no one is coming, no one is in charity coming to say, well, hey, we could help you out and so and so. Not coming. So you've had no one pass by with any food, water, nothing? No one will pass here. The only time they will pass is when it's the election. You see, when election, you will see them coming up. Right? Tim Gopi Singh have to come out here today. Up to now. Tim Gopi Singh will have to come out today. No, we need to Right?
We need to see somebody in territory right now. We need to see them. Okay. Well, I'm going to take a stroll further up because, like, as well, that looks like chaos up there as well. Throughout Kelly, we having this thing right now, and right now we need to see WNP. If we didn't see WNP before night, it got a problem. It got a problem because it's an angry citizen right now going on right now. I can't talk for them. I can't talk for them. People lost everything in their place, but that's my thing. So at the end of the day, somebody do something on people for somebody here right now. Okay, well, what I'm going to do is I'm going to go up the road, do some filming, but then get back and try and put this up on the net as soon as possible, because assistance is really needed in this village as soon as possible. We need help. We need to see somebody here before night. We need to see someone. Yes, angry citizens look at people on the place. The angry citizens need to see someone. Nobody even come and pass the food. Nobody pass the water. No one is a pass a little water, a little food, a little nothing. Nobody a pass. But we have got to understand as well, it's not just Kelly, there is a lot of Trinidad in distress. But we have NPs. But have you heard anything on the radio? Have you heard anything on the TV? Every area have an NP. Yes, people need food. People need food, that's all. We can't All right, thank you.